Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Adi Ayuru saya luka video. En te is in beeld. Daar is nanga sima wotak tide. Dada. En isabi ala wiki. Hoe aba voor plektief hoe contact nanga den brada. Hoe den gide mening. San epsa in ons sweetie sarana kondere. Faigo brada. Ja, dat is dat. Goedemorgen iedereen, goedemiddag daar. Goedemiddag daar. Trassi, Jana, goedemorgen. Hi. Ik word rustig, relax. 150 Relax. Ja man. Ik go rustig. Ja man. Maar we zitten in a kondere en ik go rustig. Akondre de zo. Akondre de rustig. Anonie zoeken. Komt door de politieke leiders dat land onrustig is. Anonie zoeken. Akondre de onrustig man. Hij komt door afvallen. Hij komt door hij komt door de beleidsmaatregelen zijn de meetiki. Met akondre also. Ja, wat we zien, dat is maar dat Strati en we gaan van mij naar een wiki, dat is maar dat Strati. Vijf in Atori, want op een vorige interview, ik ben dus sceptisch, is dat tak vakbond tegen Strati, maar zei dat nou? Met hoop en die de man tak aslag. Komt dat en zo. Ik hoop de man bereikt den doel dat de man bereikt. Want de man tak ik ba. De man heeft ook voor president. De man heeft ook onder andere terugdraaien. BTW naar een bepaalde zandnamen. Wel, ik ben geen ambtenaar. Wie is de man draait de zand terug op zand? Ik heb geen voordeel aan. Ja, no mina lanti man. Dus ik wens de man succes. Ik hoop al lukt de man. Maar dan tak de eisen instel, en zo gilanti man na ja follow kwart na alles mij bij gasbom, na alles mij bij olie, alles mij bij payastro. Is mooi waar na gi aher follow ya kama. Maar zij dat wat pa kan ta aher follow na ka Strati dan. Want nu de nas so werkers meshi. Dat Strati is man na uniform no tak. Das man mag go protesteren, je mag gaan protesteren. Het is een democratische recht. Je mag gaan protesteren. Maar dat man nu kunnen we conta van punt pakken. Zij de wan blakke regering Sdon. Dat mijn actie misreft af. Zij de wan blakke regering Sdon. Dan te de mogen protesteren tegen blakke regering. Wel de mama 100.000 smaken Strati. Zij de. Nu kom je naar Wederbos. Wederbos naar 110 of 120 duizend smaak. Beka Strati. Alle de passie. Boten zo. Bedoro wami briwani ketak dusun sma. Ama disi ane doro ni tiswa 500 sma. Sana sani. Sana dat me actie misrem af. Want luku. Dus zo te demand dat Sdon. A protest e buti ka demand. Maar te demand Sdon, want ramas Sdon ino ma protester. Dat so mi e shere. Mino sap ma mi shere trafasiere. So ide te wan man san gers mi regeren Sdon. Dan a protest wel man slag. Si mama san gers mi mama san black amelik mi say dat amas dole president drape a protest wel man slag. Maar te want ramas don drape aneluk no ama niet is 500 man e Strati. Dus a protest sani mi sap tak e mino hustle mino nyam. Mi sap tak mino hustle mino nyam. E mino ba waka in wa protest dat mi ba waka in a protest. Dat tem gua oso mino mamba yang pakki bare lagi mo ci wan mi de no dat mi no amba drink mino de no ala tisan mino de des na mi sre musuke e mino last meeting go in waka idan des sane ko diri mi mus mek moitiv bay de i mala kondre de so da mi mus mek moro moitiv bay ma mino go waka in wa protest de mi sre fe fire tu pan le bay kasbom ye wo bay ala santu ma aten samo last drape go waka na demanda moro betre mi sero ansanja dan mis me kon 500 pour le vendre 200 pour le migwa o so nangen e mi bego waka ina protest mino bo mek amoni dat mina puur met taken voor mi je bent een ambtenaar je komt niet uit met je salaris dus je mag gaan protesteren jij komt niet uit ik kom ook niet uit naar samen hustle wat zal je komt op hustle niks neem ik van die dat want ik die dat ina inkomen ja toch maar in Baisani ja toch? Ja. Dus de man, anotak de man kom op ga hervolk, maar na hervolk na ambtenaar. En na hervolk op een bedrijf. En na hervolk
Isabi to yap trama amana hodle kulek le fisi man, le kulek fa de me sera fisi dra pa ule. Amane roko dat nama also de fa man ka uwe da mano serwa epifisi. So ome pa osama bij de dep peta mango. So dus Lucas aan is echt boom. Mine blim de man. Ik hoop dat het jullie lukt om alles terug te draaien. Succes. Succes, succes. Misschien dat eigenlijk dat allemaal houden toe aan. Maar asan a eis voor de man dat allemaal moest draaien beetje wit op olie bakano. Dat na a kon 10%. dat na a hoef. Hot item. A hot item. A BTW van olie moest draaien bakano. Maar man dat ik ba wie sa de man doe ano ma draaien moro. Want if ama draaien salaris no ma pai. This no ma do, that no ma do, this no ma do. Maar in 3 jaar, ik denk in 3 jaar de man verdient 40 miljard. Dat kon er niet. 100%. Je bedoelt SRD? Of na SRD, of na US of Sang, niet 100% zeker dat de man is. Is er met monara regering Meki? Is er met monara regering Meki? De man schrijft op de staatsolie, heeft de staat zo'n geld gegeven. I am good, gi a kondre, belasting so a money. Dan baka so a money. Dan siri gold so a money. Maar dat plus je len money. Plus je len so, je tapit de money de. Tapit de money de. Dat na voor aksami bo actie. Money de wat dem is op samen luku voor a kondre ja. Staatsolie na a staat. En de mij potin kranti. Dat a staatsolie gi a staat. Zo'n bedrag money. En dan met taking, als olie schrijft taking, en ik moet uit mimo voor, ik gelek dus en ik moet uit mimo voor. Maar lees we schrijft in krant, is dat olie taki, je hebt later voorbij de 400 miljoen gegeven. Dan heb je 90 miljoen belasting. Toen soort op 3 soort money, staat olie gelati. Je brengt alle jaren of om de ene, of om de 6 maanden, of om de kwartaal of zo. Maar de Meki, de je kijk belasting naar Surigoed. En je hebt goed, alle de biggie goed bedrijf. Plus je leni, dat pa monego. Toch tegen Luca kasreserve of Sranang, we hebben een draaicirkel op 500 miljoen. Zie dat kasreserve of Sranang no mandoro, 1 miljard. Wat we draaien, Luca, wij zijn niet aan kom, we zijn niet aan wel money. Asrefa. Maar money bouwt zo kom, ik wil liever zijn mooi gida baka. No dis kom. Zij denken aan zo doen. Tamas kost doen. Na schrijf money e bouta ser wel 500 miljoen na baka in Asta. Na zijn 500 miljoen dus chan ook wel baka. Dus mijn actie me schrijf af. We mina sap samip tak Moro op de manjara. Mi echt. Mi very fu na kodri. Want de eger mi mis mina school. Mina school. Lek voor het tak ik ben ik school. Maar dat presidentiële money. Look how me belasting stas olegi na me money. I am good, sir good. Alla demand that I give money. Dat pa de money there. Toch dat look how me money yakisi. Plus IMF. Plus IMF. Dat me take to lend money to IMF. De me lend na IMF. De me lend na Islamic Bank. De me lend na IDB. No, if you no look boom, dan mogen we bij de Arabieri. Want de Arabieri line. Dat we begi toch demanden. De Arabieri, if je nou lukt, alle de Caribische leiders zullen onderhandelen naar de man. De Arabieren bij allemaal Furu. De man Strati, de man onderhandelen naar de man. De man biggie onderhandelaars. Die onderhandelen naar wat kote zijn man go onderhandelen naar Saudi-Arabië. In zijn kaliber man go, want de man. De man allow man, de man man, de man potje. Voor onderhandelen naar de man. Dus, look op mijn money wel in IDB, IMF. Islamitische bank, staatscollege, I am go tegi, sur go tegi. Dat pe de money de. Na dat ube actie bouta pa money de. No na sem standaard me actie toe. Pe a money de. Want je verdient Moro, je verdient arrogeren dus. Verdient money Moro bouta zo. Zo dat takkie toe. Arrogeren dus verdient money Moro bouta zo. Pe de money de. Waar zijn de gelden? Dat if je bij de pijmaaf Sranang gaat nog. Maar er worden geen schulden afbetaald. Dat je tak de sanda ben je niet gescoord. Luko sa de score man doanga kondre. Luko sa de score man doanga kondre. Luko sa de score wang. Ik ben niet gescoord, maar luko sa un score wang pota kondre ja. Mina score. Vanaf negatief 75 na zo hoog geschoolde edrei Sranang.
Toch vaker te kan konderen van ons. En de ongeschoolden draaien konderen. Zijn jullie geschoolden, dat is mijn pico, dan worden jullie boos. Dan worden jullie boos. We scoren Moro dat dan gaan doen. Toch look op het open te konderen. Die ap een master, FAR, ADEC. Die Britse University of California, Hartford, te drapen de mego studeren. Toch look op het konderen. Toch look op het konderen. Toch look op het konderen. Ik ben aangeschoold. Ik ben aangeschoold, maar ik woon niet in mijn moeders huis. Ik ben aangeschoold, maar ik woon niet in mijn moeders huis. Je geschoold, maar je tijd niet maar of zo. Je snapt toch? Ik ben aangeschoold, maar ik woon niet in mijn moeders huis. Mijn moeder heeft geen last van me. Jullie met jullie geschoolde diploma's, als ze last zijn jullie op jullie ouders. Leave me alone. Met jullie geschoolde papieren, kijk wat jullie van Suriname hebben gemaakt. Je bent geschoold meer dan Dada en Dodo. Kijk wat jullie van Suriname hebben gemaakt. Vanaf 1975 met alle de hiskoren papieren voor. Toch luku akondre. Va dat kan. NDP pot scoros ma. NPS pot scoros ma. VAP pot scoros ma. ABAP pot scoros ma. PL pot scoros ma. Toch luku akondre. Tigo luku de papier op de makan. Die long FAR, bachelor in de Sotsani, Hartford University, je berika mi gado. Ay amas abibchi ede toch fu harwan san span. Paar botogo luku. Next, de mannen man doen. Alles van die mannen hier is alleen maar grond. Wan den grond, tek ala den grond. Ja, wana tap dape mi woko. Tap dape mi woko, want die Usitaki, ondanks Alassani, a president druk a grondconversie godoro. Ja. Maar sa ook kan begrijp, taki de man sap den bigi grond. De man sap de grootgrondbezitter. Ja, de grootgrondbezitter. Ja. De man de man taki wa ader is kibri inauguratie de la pe. De man de man komt tot de conclusie taki a hesa sa president taki na de man dat ama setatorigi. Hoe de man dat hij kan converteren den grond, kon je eigendom en dat peokis taki oli op pompu dadelijk. De olie begin pompu. Afvallig moest sabi taki alla waarde grond busrana op Moro diri. Oké dan. Dat nebo doen. Dus dadelijk dem chim dodo anga Dada. No man bij grond na buitenlanders want de valuta toch. Dus na de man sank op den bigi grond a de man otron ding. De bigi mij na kondre jaso is zeer grond. Vijf ding. Vijf jas aan dat. Grondconversie bij de assemblee. Ja. De man mina sam zijn na assemblee de man drape ano be wan teki. Ano be man teki na assemblee toch. De almiden agwa staatsraad. Staatsraad dat president was aan Ivo aanhouden. President dat nee. Staatsbesluit. Dat heeft ze. Staatsbesluit. En als staatsbesluit, dan ben je ondemocratisch toch president. Je bent gewoon ondemocratisch. Je sabe Barso Bigi. VAP is de grootste democratiepartij in Suriname en dat. Oké. Maar nu ben je hem sorry dat je naar Moro Bigi democratische partij. Ik heb zo'n dictatoriale partij. Want als we in de assemblee, if a wet met in de assemblee, dan behoor me me voor. Als ik in de osofa volg, mijn naam is niet. Maar dan gaan we staatsbesluit. Zei de president, ik doe zo aan zijn waarom? Ik ben if staatsraad schrijft adviseer dat nee, niet doen. Ik dwing. Ik kon lek doen een dictator toch, ja toch? Ik kon lek doen een dictator. Zo komt het over naar afvallen. Want de assemblee tak, a wet no be matek in de assemblee. Je bent tak na chucha de mensen die je drapen. Oké. Asan gwa staatsraad. Staatsraad check asani aanhouden president. President kom, president niet. Staatsbesluit, bam, bam, bam. Dan ben je geen democratische partij. Maar, a bal nog buiten, want assemblee. Assemblee no man doen bijna niks moraal. Ah, no true.
Ano, true. Oké, assembly, zorg me uw motion. Come in action. Zorg me tak je vertegenwoordiger gaat volgen. Zorg unu tak a wet president en pura staatsbesluit neemt tapu. De assembly moest in action. Ja, de maka opdruk die president. Maar de man niet doen. Ze zitten daar. Ze zitten koffie te drinken en gaan jamberen de food de mars drapen. Alleen dat kennen ze. De komen en jamberen de... Is er allemaal nog in de assembly? Desma say liever abrede ga assembly. Is om money de mij te kiezen. De leverancier voor abrede na koffie voor assembly. Is om money desma te Meki. Zo descend dat de assembly niet. Dus u doet zo wanneer u de brede, want you a stad moest bekosten gaan brede de ja bijna 3 brede. Vooral de malek van Sam, zo midden zeker 4 brede ja. Dus je chagwa zo. Dus je drink vrij koffie. Dus je te kassen terug zakken. Afvallen no maar drink wat. Wam, geen cups koffie. Maar je te follow up money. Zeg de man, zeg de assembly net te komen. Nee, vanaf vandaag we bekostigen niets meer hier. Zeg de assembly net te kassen dat. We bekostigen niets. If you know een parlementariër, kom met je eigen koffie en je brood. Zeg de man, doe zo aan niet. Zeg de man, doe zo aan niet. If you loba kodre, dan is zo'n wet om te kijken. Normaal aan elkaar. Uno kan last some money. Uno kan last some money tapa a follow. Is dat het? Well, nou, we kan take some money for follow. A follow moest buy bread ju. A follow moest buy tea ju. A follow moest buy coffee ju. A follow moest buy stroom ju drape. Alles aan a follow moest do ju. Toch une do next ga follow baka. Die man hoe je pusref draperen. Help jullie jezelf daar. Oké. Nature is absana niet natuur toch. Moro betri met pamim taken. Je bedoelt karma. Met a natuur. Oké. Uno met a natuur te kueren. Ik wil weer op begin jassen dat strapen toch. En weer de bril voeten. De chin veel go studeer vrij toch. De potim op chin uno de man go scoren toch. Luko diri de ouders bij de scores aan man. Luko diri de ouders bij de scores aan. Toch je op chin man go scoren. Dus mijn man, je pusrep draperen. Je pusrefi. Oké. Nou we play captain ga kondre. Dat play captain ga kondre. Wat zijn uno vergeten? Want die op ons afvallen op de gangster. En dat na die voor verkiezing. Dat afvallen op de gangster. Dat niet sabi. Oké, want er zijn... Afvallen na in 5 jaar uno op de gangster. Die voor verkiezing. Dan afvallen. Is het dat man? Is die gangster dat de gangster die man heeft van 26 naar 16. President opgepast. A gangster heeft dat nog met jou. Opgepast want je zelf is afvallen door een manier bouwt zo. Van 26 naar 16, dat want ik de malas 10 zitten. Jij wordt Ben 10. Mino hoop je trouw Ben 10. Mino hoop je trouw Ben 10. Terwijl iedereen op weg wordt Ben 10, want in 3 jaar, in 2 jaar, wat kan je nog realiseren? Dan kan je dat je praat grond doen naar de zand dat hij... En aan een grensje doen, hoe je doen naar grond. Het is ons recht. Het is niet jouw grond. Me the biggest maf me you this man in your country na jou commit a grong. Tide de we play gangster for grong. Nam jou commit den grong. Na the biggest maf me kapa her grong op kap den busi op. Tide de we play gangster grong in your country. This masref sa aba grong. No man play gangster for grong. Just hoe je pusref da help yourself. Oké, unog baite. Sit where you. Unog baite. IMF, usap tak IMF kasrana. Eigenlijk volkomen verstaan, maar pisi naar de regering tere. Mine komt dat. Vijf en atori dat. Mine vertrouw IMF, mine vertrouw aan de regering. Mine vertrouw IMF. Zat kondre go voor een IMF ba. Her grond tapu, me Google luku. Zat kondre IMF me guafesi. Want dat me luku, dat me money IMF len den kondre. Luku nu Pakistan olen, de malen Pakistan 4 miljard. US dollar. Pakistan est calfé. Pakistan est met progrès calfé. Pakistan on met contre IMF len money. On met contre IMF len money. Ala de derde wereld IMF len brasho money. Argentinië money. Serana money. Ala regering voor Serana IMF die money. Pe ala de money dat de. Pe a money IMF de sa IMF len fene. IMF len bout bosho. IMF len bouta. Nu IMF len chan pe ala de monda de. Dadelijk IMF len Belfort. Dadelijk utak Belfort kom. Da Belfort sere fogwa IMF. Ala de
man zo de mij nak den slag. Wie is Belfort kono? Oh, wa IMF toe. De man nak tide de mij Meki bari. Maar de man kons don ba. Dat worden ze gangsters dat de lo ja. We moeten ook ja volop doen mandaat. We moeten onderhandelen. We hebben de mandaat gehad. We hebben de mandaat nu. Dat na een gangsterheid voor de man. De man is dongba. Dat hij want dat kwam tegen de man. De moet dat nou uno abba mandaat mee bepalen. Je moet afgesloten worden. Ja. Mis is rotomi. Mis is rotomi. Je abi plus mi baka. Je abi plus mi want is afzij de mek je abi plus mi. Na mi mo voor mek mi roto. Mi no voor kracht. Mi no arwas ma keti. Mi no broko was ma oso. Mi no sutus ma chiri. Mi no ser drugs. Mi no do not in a country. Dus if you want roto mi mo voor dat is roto mi sap dat je abi plus mi baka. Oké, maar IMF taki. De regering kan die Moro money naar de sociaal zwakkeren. Want de taki 4 miljard de voor de regering die volk. Maar 4 miljard. Even, maar de president taki een probleem naar een apparaat, bureaucratie. Dus wat dat van asa moest waka en waka daarom ik op een commissie speciaal sang moest doen voor Dua Moro boom committee de sociaal zwakkeren. Dit is de 1000ste commissie. Nu weer heeft de commissie. Na de commissie ja maar money sranere. Mi denk de commissies na de man accommodeer vrienden. Dat de mij pot de man even ja money. Assembly money necessaire. Wat de assembly money necessaire de man dat de mij pot de mij commissie. De kan kan door een tak de kwani que toch dus SRD. Van man kan happy, van man kan worden maar voor zo a politiek effort de sranere. Dat sa IMF tijden maar IMF you na regering je pis refi. Mi hoop wa regering kon in sranere dat de man tak une pai IMF Moro. Une pai. Tu firi we pai. Kondre ina Caribbean gebied. Na rekolos wa money anu. Sot kondre ina Caribbean gebied. Kon afesi na IMF money. They make them take me. Make them take me. Trinidad de soti de di. De man op de model. Tak Barbados de soti de di. De man aba a eenheid voor de man draaien kondre. Luku Trinidad, ala de chips awe bij Jamie kri. Go luku sank nap de meet in Trinidad. Mean dit, maar we plan bana we plan saba. Go luku de chips in de week. Ala if ano Barbados Trinidad, if ano Trinidad Jamaica. Go luku in de man kondre if you want chips for no. In de man week, go luku. Ala den dringi chubi, sap, disi. Ala des uno saranas me make them chimba trasapso. De chimba trasapso, saranas me make. Maar de dosu sap in de week krimoina, just not de kondre dat dem mopo. Dat we bij de san lek we low, etranga de ma economie de we shwaku economie. Want we go bij de san na de ma. Met US dollars. Want ite go bij san na Trinidad no one SRD. In bij de mijn dollar fi conseri san ja baka. Dus dat afvallig moest komen bewust te ei bij zei je tegen me. Afvallig moest komen bewust voor bij dit een product. Dan Moro betri bij de sarana producten. Ja. Dan Moro, wat if je bij een sap voor Trinidad, Jaina Wenkri. Ja. Dan ondersteunen Surinams, ondernemerschap, stimuleren, want sarana vrouw, mino bevolkingsgroep, want alle bevolkingsgroepen is zeer sap. Ja. Dus de steunen sarana vrouw of een man, zij zeer sap, de steunen man. Hoe stop bij de san dat hij dat den dalafu, na veel gaan bij, want we nou een import country. En te nou een importkondre, dat want alles ga je kopen. En wanneer je gaat kopen, niet met SRD, met euro's en dollar moet je hebben. En dat na money funu. A money funu go bij nyang conserja, go bij nyang conserja, go bij nyang conserja, go bij nyang conserja, go bij nyang conserja. Dat na model de man. Is je de mij zoekt dat no man. Hoe op een ander stokerbedrijf jana of no man. We zijn te Lucifer. Nu komen we doen abja. Op een Lucifer bedrijf. Aben dik bato. Maar zo maar voor niet te gaan. Alla de zijn dat ze dan bij af. Na Serena maar ze voor niet te gaan. Na Holland komt voor niet te gaan. Na Holland. Na Amerika komt voor niet te gaan. We hebben Lucifer. We hebben Apreti, Gracie, Spoon. Alla de bedrijf dat we hebben. Zo maar voor niet te gaan. Ano no een wetman. Ano de wetman was voor niet te gaan. Uno Serena maar voor niet te gaan. De maar voor niet te gaan. Pe unu bem de een export kondre, de mama kan kondre te een import kondre. Dus hoe je poes refi. Oké. Jullie zijn geschoold, hoe was scoren, laatste vraag. Toch Luca kondre. Ite universiteit papiera, Luca kondre.
Je hebt FAR diploma, Luca Kondre. Je hebt ADEC diploma regeringsleiders, Luca Kondre. Wat de universiteit neemt voor de Rossi Kondre de Urituan. Dan gaat de universiteit papieren dat doen. Maar dat is afzien met de man. Maar de man vindt waar ook een attractie. Dat de mij doen correct wel. Maar de man kon je de mij Furu. Look de man, look de man long way. Prenoep nanga de tram de man SLM. If you de correct unit sleep op mo uit Kondre ja. If you de correct bezig peroko. Want het bari. Unit sleep op mo poda. Sleep op mo poda bij uit Kondre. Ben je fout geweest. Dus gewoon de mij korufu ja. De man Furu ja. Politieke leiders zeggen dat de man moest leven. Dat nog kan. Je mek afvolk je pina dat afvolk taki de was rot afvolk man. Je was rot afvolk. Dat hey. Walasto. Dat nou een reactie, hoe lobby goed op de reactie die deze maar dus maar ik denk ding is schrijven. Dus daarom ik wil wel niet pura in maar reageert op alasani, maar tap de one zo vindt dat adis de final hoe voor reageert, dat weer reageert. De man taki we klagen. Suma wani fudraya Kondre disi. Dat is maar. Afvolk de man moest actie. Ja, afvolk boy na stembus de je suma afvolk op het. Niet dat mij dat we klagen. Dus na mi moest tak suma moest draaien Kondre nota 25 verkiezingen zijn kon afvolk op tak suma moest draaien Kondre. Dat dat wan oma taki. Dus samen taki. Suma harjo, dan mek suma harjo draaien. Mek suma harjo draaien Kondre. Mek suma harjo trop precies. U aan jaren tak mim taki toch? De mij actie mis mam draaien Kondre. De pot suma harjo no. Zet hem. Toch weer waka baka de man dat zet hem. Zet Bronto suma harjo. Zet Noor Mohammed. Eenmaal lopen jullie achter zo. Zeg ga voor zo. Ga nou. Ga voor zo stemmen. Ik kom niet aan mij vragen voor je moet dus je moet stemmen. Ik kom me niet vragen. Ga stemmen voor wie je wil. Je bent geschoold toch? Die scoren maar om in de onderschrijven. Waarom kom je mij vragen? Suma moest draaien. We allemaal gaan bepalen. Aanstaande verkiezing. Suma e draaien. En dat wang. A hervolk, a bijna 1 miljoen smazeitanja. Op bepaal Suma e draaien. Je moet tegen Suma draaien. Zet Suma hartje als je wil. Want je weer niet idee. Je moet tegen Suma draaien. Moest draaien. Als je wil, dan zet je Suma hartje. Zet hem. Ik moet toch tegen mij hoor partij Pusani. We spanden maar precies. Dat zet Suma hartje met kadra Kondre. Zet hem. Dat ben de apiki voor Dada. U pot Suma hartje voor de Kondre en voor wan. Sabi Suma draaien Kondre. Une bepaald. Grand Tangi. En dat ben de Dada. En dat we taki de subscribers, de oude subscribers, de nieuwe subscribers, we tak de Grand Tangi. Dit ben de a true media. Charles Lincoln live.